Onze maatschappij is sinds enkele jaren sterk verdeeld. Complotdenkers, wappies, schapen. Hoe komt dit zo eigenlijk? Is dit nieuw? Mijn naam is Harold. Welkom bij Terug naar de Basis. Om goed te kunnen begrijpen hoe de huidige situatie tot stand is gekomen, eerst een klein stukje geschiedenis dat we vertalen naar het heden. Er zijn twee groepen mensen die beide een verschillende mentaliteit hebben, die in de geschiedenis elke tirannie hebben gecreëerd en toegestaan. Of we nu spreken over het nazi-regime, de Sovjet-Unie of over de huidige Chinese communistische partij, het maakt niks uit. De ene groep zijn de onbetwistbare mensen, die nemen alles aan wat de autoriteiten hen vertelt. Ze geloven alles zonder enige twijfel. En vervolgens handelen zij daarop na, zonder enige twijfel. Zij zijn het makkelijkst te manipuleren. Want als de autoriteit het zegt, dan is het zo. En dan doen zij het ook. Het was op het NOS of RTL Nieuws, dus het moet wel waar zijn. Deze groep noem ik de volgzame. Dan heb je de tweede groep, die niet zo makkelijk instemt en alles zonder twijfel doet als de eerste groep. Zij denken erover na wat hen gezegd wordt. Zij willen eigenlijk niet, maar ze zijn bang. Ze redeneren: wat zijn de gevolgen voor mij als ik niet doe wat mij wordt verteld? Deze groep noem ik de bangen. Zij zijn procentueel de grootste groep. Beide mentaliteiten zijn verantwoordelijk geweest voor elke tirannie in de geschiedenis. Zij hebben toegelaten wat een kleine groep machtswellustelingen wilde. Fascisme, communisme of een dictator, het maakt niks uit. Zij zijn altijd met een kleine groep, maar kwamen binnen door de instemming van de bevolking. Hetzij door zonder twijfel te doen wat hen werd verteld, of door te doen omdat ze bang waren voor de gevolgen als ze het niet deden. En dan heb je een derde groep die elke tirannie in de geschiedenis heeft beëindigd. En dat is de groep mensen die kan zien wat er gebeurt. Ze zien dat ze voorgelogen worden. Ze zien waarom dat ze voorgelogen worden en wat het eindspel is. En zij zullen er niet aan meewerken. Zij redeneren: ik sterf liever in de strijd ertegen dan te leven onder het juk van de tirannie. Zij zijn de mensen en de mentaliteit die een einde maken aan elke tirannie. Niet meewerken aan een tirannie zorgt er uiteindelijk voor dat een tirannie ophoudt. Geef deze video een like en abonneer je op dit kanaal. Respectvolle reacties worden enorm gewaardeerd. Informeer zoveel mogelijk mensen door deze video te delen met familie en vrienden. Vertaal het naar het heden. Veel mensen zijn bang en begrijpen nog niet goed wat ze kunnen doen tegen wat er op hen afkomt. Daarom is het belangrijk dat ze niet worden uitgemaakt voor verbangen volgzame schapen. Het doel is juist deze grote groep mensen mee te krijgen, door hen te overtuigen met feiten. Als zij begrijpen wat de gevolgen zullen zijn van het meewerken aan de ideologie van deze groep machtswellustelingen. Niet alleen voor hen, maar ook voor hun kinderen en kleinkinderen. En als de bangen eenmaal begrijpen wat de gevolgen zijn van het in opstand komen tegen de woke-ideologie van het World Economic Forum en de rijkste 1%. Wij zijn uiteindelijk met meer mensen. Maar de tijd begint te dringen.
Wat er nu op ons afkomt is ongekend en nog nooit voorgekomen in de menselijke geschiedenis. De machtswellustelingen die nu een wereldregering nastreven met een wereldvaluta en een totale macht, beschikken nu over een technologie die er eerder niet was. Digitale ID's, digitale centrale valuta, mogelijkheden voor een sociaal kredietsysteem, kortom, totale controle. Als we er nu niet tegen opstaan en stoppen om eraan mee te werken, dan zal het straks moeilijk zijn om uit de digitale kooi te komen. Deze rijke 1% heeft niet de macht, de bevolking geeft hen die macht. Ze willen gewoon dat je gelooft dat ze die macht hebben, zodat je ze niet uitdaagt. De rijke 1% verstoppen hun ideaal ook niet langer, omdat ze dichter bij hun einddoel komen. Een mooi voorbeeld is wat Klaus Schwab verkondigt. U zult straks niets bezitten en u zult straks gelukkig zijn. Ze trachten hun macht te laten zien door een seniele oude man president te maken van de Verenigde Staten. Door Rishi Sunak, een man van Indische afkomst, premier te maken van het Verenigd Koninkrijk, The Empire. En door een totale idioot als Justin Trudeau premier te maken van Canada. Kijk naar onze Pinocchio Mark Rutte, een lege huls. Wat heeft deze man Nederland voorgoeds gebracht? Veel meer dan gladde praatjes en loze beloften hebben we van hem niet gezien. Zijn liberale VVD-politiek heeft uiteindelijk alleen maar negatieve dingen gebracht. Crisis en steeds duurdere levensomstandigheden. Kijk naar Sigrid Kaag, totaal de weg kwijt. Ze heeft geen verstand van financiën en toch is ze minister van dit departement. Al deze mensen zijn enkel de kop van Jut. Het zijn marionetten. Zodat je hen straks de schuld kunt geven van alles wat er mis is gegaan. De macht van autoriteit is alleen de voorstelling van autoriteit. Het is een psychologisch trucje. Het heeft geen kracht als wij als bevolking het niet aan hen geven. En dat is, hoop ik, een van de grootste lessen van deze periode. Als jij je macht weggeeft, wordt deze gerecycled en tegen je gebruikt in de vorm van tirannie. Als je het niet weggeeft, hebben de tirannen geen macht. En als dat kwartje eenmaal bij jou valt, dan is de tijd van de tiran voorbij. Een mooi voorbeeld hiervan is de Indonesische vrijheidsstrijd na de Tweede Wereldoorlog. De Indonesiërs accepteerden de macht van de Nederlandse tiran niet meer na 350 jaar van uitbuiting. De Nederlanders waren overduidelijk met minder mensen en verloren de strijd, ondanks hun wapens. De Indonesiërs waren met meer. Wij zijn nu uiteindelijk ook met meer en machtiger dan de rijke 1% met al hun geld en digitale wapens. Maar wij accepteren het nog te veel. We komen te weinig in opstand. Dus geef je daarmee de rijke 1% de macht. Ze willen je het zwijgen opleggen, omdat we weten dat ze geen macht hebben. Maar als jouw woorden er niet toe deden, dan zouden zij niet trachten je te censureren. Dus laat je niet in een digitale kooi stoppen. Wil jij weten wat je kunt doen om te voorkomen dat je in een digitale kooi terechtkomt? Bekijk dan deze video. Bedankt voor het kijken en hopelijk tot een volgende keer. Houdoe!